Wat verwacht u van de nieuwe burgemeester? Het gaat om veiligheid, het gaat om talentontwikkeling, participatie. Dat is het werk wat wij vooral doen. En wij verwachten van de burgemeester dat hij vooral daarin ons steunt. En, zodat wij ons werk daarin goed kunnen uitvoeren samen met onze partners. Het gaat beginnen, dus succes. Ja, we gaan ervoor, dankjewel. Dit is de starter. Dit is een kennismakingsgesprek. En nu gaan we kijken naar de toekomst. Wat we voor elkaar kunnen betekenen. U mocht net ook even iets vertellen. Mooie anekdote, vond ik. Over wat eigenlijk Vreedzame Wijk is. Hoe vond u dat de burgemeester daarop reageerde? Wat ik mooi vind om te horen. Hè, dat hij luistert niet alleen naar het verhaal. Maar hij luistert breed. Werkelijk waar geïnteresseerd. En meer luisterend naar... Het antwoord zoekend op de waarom-vraag. Waarom lopen de dingen zoals ze lopen? En wat heeft de mensen toegebracht om deze initiatieven allemaal te starten? Dit is aap en tijger. En die worden gebruikt met peuters. Om kinderen zelf ook na te laten denken van hoe kan je dingen oplossen. En door middel van aap en tijger, die kennen ze. Daar kunnen ze zelf ook mee spelen. Wordt heel vaak ook gebruikt in grote en kleine kringen. Leren ze, nou, wat ik al eerder zei, die taal aan het vreedzaam ook echt te gebruiken. En dat is zo waardevol. Omdat je de taal aan kan geven. Dan kan je het ook in de praktijk gebruiken. Dit heeft u net ook aan de burgemeester uitgelegd. Ja. Denkt u dat u het begrepen heeft? Ik denk wel dat hij begrepen heeft het belang dat we in een wijk wonen. En dat je het niet alleen op de voorscholen doet, maar in de scholen, de speeltuin, de welzijnsorganisaties. Alle organisaties die in een wijk wonen, dat die dezelfde vreedzame taal met elkaar spreken en dat dat versterkt. Hoe lang was de cursus? Hoe lang was de opleiding? Ik hoop dat we in heel Nederland dezelfde taal kunnen spreken. Geweldig. Dat is mijn uitwegste punt. Wat heeft u nou het meest verrast hier? De mensen. Nieuwe jonge mensen die hier net zijn en die fantastisch over Utrecht vertellen, over hun initiatieven. En ook mensen die, nou ja, weliswaar 9 jaar ouder, maar met nog steeds veel vitaliteit spreken over het groen, over het beheer of over positie van huurders en dingen die gebeuren. Het is altijd leuk dat een burgemeester kennis maakt met de wijk. Nou kon hij de wijk ook al hoor. Want ik bedoel, hij heeft maar 500 meter vandaan gewoond in Algenal. Dus hij is gemeenteraadslid geweest en wethouder, dus hij kent de wijk wel. Kijk, met Jan Verzanen lig ik, als het op het politieke vlak ligt, lig ik 70% met hem over de hoop. Als VVD en ik een rode jongen. Maar als je kijkt naar een bindend figuur... die belangrijk is in zijn rol als burgemeester, dan zeg ik 100% Jan Verzanen. Als u nou moet zeggen wat Kanaleneiland is, of mag zeggen, in een paar woorden, hoe zou u de wijk omschrijven, wat u gezien hebt nu? Het centrum van Utrecht, je moet dus naar de kaart kijken. Als je ziet wat er is gebeurd de afgelopen jaren, als je ziet wat de plannen nog zijn, nou, een wijk die ertoe doet, een wijk waar het veel veiliger is geworden, maar een wijk die nog niet klaar is, dat hoorde je vanmiddag ook. Ik kom kijken, ik kom luisteren en ik kom ideeën opdoen van nou, zouden we dat niet kunnen doen, zouden we dat niet kunnen. Natuurlijk veel dingen achter de schermen, maar ik ga hier optimistisch vandaan. Goed, en neemt u het begrip vreedzaam ook mee terug naar het stadhuis? Ik hoop het, maar je moet daar niet over praten, dat moet je gewoon doen.